Hallo, deze week doen we een kijkje achter het scherm. Want wat zit ze daar nou raar op de grond tussen alle artikelen? Ik ben namelijk een winactie aan het voorbereiden. Een heel leuk project waar ik heel blij mee ben. Want dat ga ik namelijk doen om te vieren dat ik recentelijk een nieuwe website heb. AmberAlberda.nl. Wekelijks informatieve artikelen, nieuwe recepten. Eigenlijk allemaal dingen waar ik mee bezig ben. Die plaats ik op de website. En ik was zo blij met de website dat ik dacht, weet je wat, we gaan het gewoon vieren. We gaan een winactie doen. En dan niet een gewone winactie, nee, een grote winactie. Ik heb gewoon alle producten waar ik vaak mee werk, waar ik heel erg fan van ben, die ga ik bij elkaar doen, had ik bedacht, in een grote cadeaumand. En die gaan naar maar liefst 5 gelukkige winnaars. Dus alles wat je hier ziet, ga ik in de winactie doen. En dat maal 5. Het enige wat je daarvoor hoeft te doen, is naar mijn website amberalberda.nl te gaan en je daar in te schrijven op mijn nieuwsbrief. En dan ga ik de winnaar via de nieuwsbrief bekendmaken. Dus dat is de enige voorwaarde van deze winactie. Schrijf je in op mijn nieuwsbrief. En dan krijg je, laten we eens even kijken, wat hebben we hier allemaal? Nou, we beginnen met een waterfilter. Daar heb ik het al vaker over gehad. Hè? Daar ben ik een enorme fan van. Ons kraanwater is erg schoon, zit er geen pathogenen in. Maar het kan schoner, want er zitten wel heel veel andere dingen in. En daarvoor heb ik een waterfilter. En het geeft heerlijk zuiver water. Ter waarde van een paar honderd euro. Maal 5 nogmaals. Schrijf je in op de nieuwsbrief. Nou, wat heb ik allemaal nog meer? Hier, mijn favoriete kokosmelk. Heerlijk zoet. Alleen maar kokos. Zit geen troep in. Heerlijk in de muesli. Kijk nou. Hier hebben we hem. Heerlijk in de muesli. Of in allerlei andere dingen. Gaat er allemaal bij zetten. Een aantal superfoods heb ik uit de kast getoverd. De maca poeder. Lekkere moerbeien. Ik heb ze hier ook met zwart. Wit en zwart kun je kiezen. Heerlijk als je zelf ijs aan het maken bent. Ik maak altijd van bevroren banaan. Ken je die van die vlog van vorige week? Van bevroren banaanijsjes. Daar zijn moerbeien heerlijk op. Die krijgen dan zo'n hele knisperige, harde structuur. Nou, dan hebben we een hele extra grote pot kokosbloesemsuiker. Ik word helemaal blij van deze winactie. Het is niet eens voor mij. Ik ga hem weggeven. Oh, en dit is ook heel leuk. Rauwe chocolade. Dit is de Bounty versie. Dit is gewoon een Bounty die goed voor je is. Weet je de Bounty van vroeger nog hoe lekker dat is? Nog meer? Nou ja, nog meer chocolade, nog meer rauwe chocolade. Want rauwe chocolade bevat nog meer voedingsstoffen. Hele donkere rauwe chocolade is eigenlijk extreem goed voor je. Dus waarom zou je daar niet aan toegeven? Zij de enorme chocoladefan. Preken voor eigen parochie heet dat, geloof ik. We hebben nog heerlijke rauwe crackertjes. Met een hummusdipje zijn die heerlijk. En mijn product waar ik ook niet echt kan, van deze repen. Ken je die? Dat zijn repen gebaseerd op dadels en nootjes, waardoor de balans goed is. Hè? Dat het dus niet, je hebt ook van die energierepen, dat is alleen maar een koolhydratenbom, dat je suikerspiegel enorm omhoog gaat. Hier zitten ook nog lekker eiwitten in. Zo, goede balans. Die doen we er ook bij. Wat hebben we nog meer? Oh ja, mijn favoriete gezichtsverzorging. Denk, je kunt namelijk van alles op je gezicht smeren. En de winkel staat vol met schappen, met allerlei merken, waar ook heel veel dingen in zitten die niet goed voor je zijn. Dus ik heb, na heel lang zoeken, heb ik eindelijk iets gevonden waar ik heel blij mee ben. Het heet ook Squalan Puur. Puur omdat er niks in zit. Het is alleen maar olie van een soort dat je na je 30ste, ja, ik ben de 30 gepasseerd, na je 30ste wordt dat gehalte van die olie in je huid minder. En dan moet je het bijsmeren. Dus geheimtje, ik ben inderdaad over de 30 en ik smeer de olie die mijn huid verliest bij. En dat kan je dus gewoon in een potje kopen, hoe ideaal. Dus die gaat er ook bij. En toen dacht ik, nou, dit lijkt me een soort overlevingspakket eigenlijk. Wat kun je hiermee? Ik doe mijn eigen boek Gezond Bakken er ook bij. Want de kokosolie, daar pak ik heel veel mee. De kokosbloesemsuiker. Al die lekkere superfoods die je hier ziet staan. De kokosmelk. Het zijn eigenlijk allemaal ingrediënten waarmee je de meeste gerechten uit dit boek wel kunt maken. Dus om het allemaal samen te voegen, dacht ik, help, we doen mijn boek er ook bij. Gewoon alles valt naar beneden. Maakt allemaal niet uit. Dus dit leek me een heel leuk pakket. Nu heb ik er eentje opgesteld. Nu nog 4 te gaan. Dat zal ik je niet aandoen om daarbij te zitten. We gaan hem even leuk fotograferen. En als je dan dus naar de website amberalberda.nl gaat. Mijn website waar ik heel blij mee ben. En je inschrijft op de nieuwsbrief. Ga ik over, wat zullen we doen? Over volgende week maak ik dan de winnaar bekend. Ook weer in de nieuwsbrief. Nou, dat is volgens mij best een leuk plaatje. Leuk jongens, succes allemaal. Tot volgende week.